Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. En ook zij die met ons verbonden zijn via de livestream. Onze voorganger is vanmorgen dominee Esther Fion uit Oude Midden. Lector is Pietie Visser en organist is Ernst Walstra. De collecte, de eerste die is bestemd voor de diaconie en de tweede voor de kerk. De bloemen die gaan als groet van de gemeente naar Doekelen en Sjoukje, Bruinsma-Kluitenberg, van Cammingaweg 65. Ook zijn er afgelopen week bloemen gebracht bij Aukje Westerbeek, Oude Kerkstraat 6. En we werken haar sterkte toe bij haar verdere herstel. Deze week gaan er ook bloemen, een bloemengroet naar Mattie Visser in Achelen. Zij is weer thuis uit het ziekenhuis, maar heeft spannende weken achter de rug. Ons intochtslied is Psalm 84, de versen 1 en 6. En we zingen dit indien mogelijk. En dan wensen wij u een gezegende dienst toe. Wat zou je doen? Indien mogelijk staan. Na de dienst staat er weer koffie klaar. Dan gaan we nu verder met een adventskaars aansteken. Er zit een gedicht bij. Groen als het eerste begin. Open, niet langer verborgen. Durven wij te hopen dat morgen alles tot leven komt.
zullen we ons met een stil gebed voorbereiden op deze dienst. En ook op deze ochtend mogen we weer tegen elkaar zeggen dat onze hulp is de naam van de Heer, die de hemel en de aarde gemaakt heeft. Lieve mensen, genade zij u en vrede van God onze Vader, door Jezus Christus, door de Heilige Geest. Amen. Gaat u zitten. Nou, mooi om hier in Aarde te gast te zijn. En het is volgens mij de eerste keer. Vroeger, ik ben dominee in Balk geweest. En toen preekte ik wel eens in Hitsen en Achelen. En vorig jaar in Kimswerd. Ben ik voorgegaan. Maar nu dus in Aarde. Dat is mooi. Ik moet even wat corrigeren trouwens. Ik heb gezegd, dominee de Jong uit Oude Muur. Ja. Sinds deze week is het Balk. Ik ben verhuisd geweest. Zo snel was de pers. Nee, zo snel was het. Ik had het moeten zeggen misschien voor de dienst. Maar ik zeg, ik ben net een beetje uit de dozen en de chaos. Maar ik ben dus eerder dominee. Ja, ik ben nu met pensioen, maar ik was dominee in Balk tot 2002. En daar was ook iemand uit Aarde. Dat was een boer, die was daar ook wonen, naast zijn pensioen. Bruidsma, ja, maar Volkers Boukje Bruinsma. en weet je wat ze worden? Volker. Volker. Ze hebben nog een keer komen. Ja. Ze zijn niet meer hoor. Nee. Ze wonen nog niet meer. Nee. Ik heb ook een vraag gezegd. Maar ik heb altijd al, als ik dan, sterke naden dan gaat het ook, dus we hebben het ook over Volker Bruinsma en het Aarde. Want die was eigenlijk sterk. En die, als we dan de Elfstedentocht hebben, als je nu ziet, als we dan de Elfstedentocht hebben, het jaar van de hele maand, dan is dat in de heel uitgeput, dat je zo finishlijn komen. Maar hij was dan een boer en het spoor was geweest, koeien, dan deed hij schaatsen achter de fiets, fiets die niet naar de leeuwen, dan schaatsen die naar de Elfstedentocht, dan fietsen die terug naar Aarde en dan ging hij weer de koeien. Kijk, dat is dus adem met een hele positieve verhaal. Maar goed mensen, zullen we verder gaan naar de eerste deel van ons Heer God, die zijn uw mensen. Mensen van het licht. Van het licht van Christus, die wiens woord waar we nu naar uitkijken. Het zou zo mooi zijn als we leven ook dat licht te zien. Het is niet altijd zo. Wij zijn geen heilig. We schieten nog eens kort als het gaat om het volk van Jezus. Willen we nou vergeven? Vergeven wat niet goed is. En wat wel goed was, dat sterker. Dat was een goede uitwerking. We helpen ons in het spoor, want het toch te gaan, het spoor van Jezus. Deze wereld waarin er zoveel mooie dingen zijn, maar ook zoveel misgaan. Heer, dat het licht van Christus, dat het toch sterker wordt. Dat het dus uitwerking niet van is. Zo bidden wij in het licht van uw genade, van uw vergeving en van een nieuw begin. In Jezus' naam. Amen. En die weg van Christus die hij net gewezen heeft, daar valt heel veel over te zeggen. En we kunnen daar mooie dingen over vinden, de geboden die Jezus ook gekend heeft, de bergreden en zo. Maar Paulus heeft een mooie samenvatting geschreven wat die weg van Christus nou inhoudt. Ik wil jullie een stukje lezen uit Romeinen 12. Laat uw liefde oprecht zijn. Veraf uw kwaad, wees goed toe elkaar. Heb elkaar lief met de innige liefde van broeders en zusters en achter anderen ook aan uzelf.
Kom in de noden van de Heer, wees gastvrij. Zegen uw vervolg, zegen en vervloek hem niet. Wees blij met wie u blijft, heb verdriet met wie u verdriet heeft. Wees niet. En wees niet hoogmoedig, maar zet uzelf aan tot nederigheid. Ga niet af op eigen wijze. Vergeld wat je aan vergaat, maar probeer voor alle mensen het goede te doen. En stel voor zover het u mogelijk is, alles in te doen om met andere mensen vrede te leven. Nou, als dat nog een klein beetje lukt, zou ik wel heel mooi zijn. We gaan zingen lied 1081.
Generaties van mensen hebben daar licht in gevonden. Uw licht. Het licht van Christus. Het licht van de hoop. Heer, dat we dat ook vinden mogen vandaag. Wees er met ons door uw geest. In Jezus' naam. Amen. En we gaan lezen uit Jesaja 9, vers 1 tot 6. En ik geloof dat mevrouw Visser was. Hoor dan nu het woord van de Heer uit Jesaja 9, de versen 1 tot en met 6. Het volk dat in duisternis ronddoolt, ziet een schitterend licht. Zij die in het donker wonen, worden door een helder licht beschenen. U hebt het volk weer groot gemaakt. Diepe vreugde gaf u het. Blijdschap als de vreugde bij de oogst. Zij jubelen als bij het verdelen van de buit. Het juk dat op hen drukte, de stok op hun schouder, de zweep van de drijver, u hebt ze verbrijzeld, zoals Midjan destijds. Iedere laars die dreunend stampte en elke mantel waar bloed aan kleeft, ze worden verbrand, een prooi van het vuur. Een kind is ons geboren, een zoon is ons gegeven. De heerschappij rust op zijn schouders. Deze namen zal hij dragen: wonderbare raadsman, goddelijke held, eeuwige vader, vredevorst. Groot is zijn heerschappij, aan de vrede zal geen einde komen. Davids troon en rijk zijn erop gebouwd. Ze staan vast in recht en gerechtigheid, van nu tot in eeuwigheid. Daarvoor zal hij zich beijveren, de Heer van de hemelse machten. We zingen lied 451, de versen 1, 2 en 3.
Zo kan ik u een beetje beter in de gaten houden, hier vandaan. Het is eigenlijk een prachtige stoel staat hier. Weet u dat? Dat hier een hele mooie stoel staat. Echt een eye-catcher, zoals het dan heet. Een mooie rode stoel. Ja. Ja, nou, ik moet maar eens komen kijken. Straks naar de dienst. Maar je mag nu ook komen kijken, maar... Ja, nou goed. Zullen we straks, na de preek, zullen we dan zingen lied 1005, vers 1, 4 en 5. Gemeente van onze Heer Jezus Christus, lieve mensen. Al lang geleden, het was in de studententijd, kreeg ik een oude Bijbel. Die kwam, ik weet niet, van een oom of tante, ik weet niet meer waar die vandaan kwam. En die was nogal gebruikt en de kaften aan de voorkant en de achterkant, die waren al van die Bijbel af. Maar ja, het was nog steeds een Bijbel en ik vind, je gooit een Bijbel niet zomaar weg. Dus ik heb een tijd lang rondgelopen met die Bijbel zonder kaft. En die zat in mijn tas en die, achter op de fiets. En dan weet ik van waar ik allemaal heen ging. En door al dat gedoe in die tas begonnen de eerste bladzijde, de laatste bladzijde ook los te scheuren en kapot te gaan van dat Bijbeltje. En op een gegeven moment ontbrak Genesis 1 en 2, het begin. En aan het eind ontbrak Genesis 21. De Openbaring 21, dus laatste bladzijde van het boek Openbaring. En in het begin van Genesis 1 weten we, het scheppingsverhaal, en dat God het licht schept. Er zij licht. Dat is een prachtig verhaal eigenlijk steeds. Maar dat begint dan met dat licht dat geschapen wordt in het donker. En het eind van de Bijbel, Openbaring, daar staat, 21, daar staat dan onder andere in, er zal geen nacht meer zijn. En jullie hebben geen licht meer nodig, geen lamp meer en ook niet het licht van de zon, want God zelf zal jullie licht zijn. Dus aan het begin van de Bijbel het licht en aan het eind van de Bijbel ook het licht. Maar die bladzijden waren dus eruit gescheurd. En toen heb ik hem weggegooid. Want het was geen Bijbel meer, vond ik. Want de Bijbel is een boek dat omvat wordt door licht. Genesis 1, Openbaring 21. En als dat weg is, dan mis je volgens mij de essentie. Want dan begint de Bijbel met de zondeval. En eindigt die, in Openbaring 20, met het oordeel. En dan weet ik wel, zonde en oordeel horen ook bij het geloof, maar vormen niet de kern. Eerste en het laatste woord zijn de barmhartigheid van God. En als dat ontbreekt in de Bijbel, dan is het voor mij geen Bijbel meer. En geldt ook voor geloof, vind ik. Nogmaals, het gaat over zonde en oordeel horen erbij. Daar kun je zelfs goede dingen over zeggen. Maar als het licht ontbreekt, als de barmhartigheid ontbreekt, dan is dat geloof voor mij althans, misschien dat u er anders over denkt, maar is dat geen echt christelijk geloof meer. En dat licht, van het begin en het einde van de Bijbel, zien we ook in het hart van de Bijbel. En daar hebben we net over gelezen, bij de profeet Jesaja. Dat die profeet Jesaja zegt tegen het volk, tegen de Joden, het volk dat in duisternis wandelt. Ja, zo ken ik het nog van de vroegere, zo heb ik het geleerd. U zijn er rondloopt, dat staat in de nieuwe. Maar ik vind eigenlijk het wandelen nog veel mooier. Het volk dat in duisternis wandelt, zal een schitterend licht zien. Hoop, waar Jesaja mee komt in een rottijd voor Israël. Die heeft vaker moeilijke tijden meegemaakt. Maar dit was de tijd dat de Assyriërs de macht hadden in dat gebied. En ja, dat was niet zomaar dat je dan wat belasting moest betalen aan die Assyriërs. Ja, dat moest ook. Maar ze kwamen soms met hun legers om rooftochten te houden. En wat ze dan allemaal, ze moorden, ze brandden, ze verkrachten, ze voerden mensen weg. En je wist nooit wanneer het gebeurde. Want ze konden zomaar komen. En er was geen telefoon en geen televisie of wat dan ook. Dus je wist alleen maar bij gerucht van, oh ja, de legers zijn daar gezien. En misschien zijn ze morgen of overmorgen wel hier. Dat wist je nooit. Dat was een onzekere tijd. En in die donkere tijd zijn er dan die woorden van de profeet Jesaja. Om zijn volk te troosten, om zijn volk hoop te geven.
volk dat in duisternis wandelt, jullie dus, zullen een groot licht zien, een schitterend licht. Want het juk dat op de schouders drukt en de laars die dreunend stampt en de mantel in bloed gewenteld, die zullen verbrand worden. Nou, dat snap je dan nog, maar dan het vervolg, dat is wel vreemd, vind ik hoor. Want een kind is ons geboren. Dit is 7 eeuwen voordat Jezus geboren werd. Dus waar had Jesaja het over? Had hij er al een vermoeden van dat het kind geboren zou worden? Maar het zou pas 700 jaar later zijn. Of had hij, ik weet niet, en dan die woorden van, wonderbare raadsman. Goddelijke held, eeuwige vader, vredevorst. Over wie ging dit? Nou, ik weet niet wat Jesaja gedacht heeft. Die woorden zijn hem ingegeven en misschien begreep hij het zelf niet eens allemaal. Het enige wat ik weet is dat door de eeuwen heen steeds meer mensen het gevoel hebben gehad van, dit gaat over dat kind van kerst. Een kind is ons geboren. Die vredevorst. Steeds meer hebben mensen de intuïtie gehad van, ja, dit moest over Jezus gaan. En op allerlei manieren werd dat ook naar voren gebracht, dat Jezus was. Bijvoorbeeld Rembrandt, onze grote schilder Rembrandt, die heeft een heel mooi schilderij gemaakt van de stal. Met Jozef en Maria en de beesten en de herders en zo die daar zijn bij de stal van het kerst. En het grappige is, het is eigenlijk vrij donker. Je ziet dus vaag de contouren van die beesten. En je ziet Jozef en Maria natuurlijk. Maar er is nergens een licht. Nergens een lamp of iets dergelijks. Het licht komt allemaal uit de kribbe vandaan. De kribbe is de lichtbron. Dat geeft licht aan het schilderij. En daarmee heeft Rembrandt eigenlijk gezegd, dit is de vervulling van de profetie van Jesaja. Het volk dat in duisternis wandelt. En dat was in de tijd van Jozef en Maria. Als ze in duisternis wandelden, de Romeinen, die hadden de macht. Maar het volk dat in duisternis wandelt, zal een groot licht zien. En dat lag daar. In de kribbe. Jezus Christus. Mensen, ik denk eigenlijk, als het gaat over geloven, daar kan je heel veel over zeggen. Wat is geloven nou precies? Maar ik denk dat het eigenlijk geloven is, blijven zoeken naar het licht. Blijven zoeken naar dat licht. Ook al is het nog zo donker in je leven. Het kan donker zijn. Er was eens een jonge schrijver. En die was net begonnen met schrijven en moest nog veel leren. En op een gegeven moment mocht hij een verhaal wat hij had gemaakt, mocht hij voorlezen aan een ervaren, oudere schrijver. Nou, vond hij mooi dat hij die kans kreeg. Dus hij begon wat hij het beste verhaal van hem vond, begon hij voor te lezen. En dat ging over een moeder en een zoon, die ergens in een heuvelland woonden. Samen, dat ging allemaal goed, maar op een gegeven moment kreeg die zoon het op zijn heup en hij wilde de wijde wereld in. En zijn moeder zei nog, doe het nou niet, blijf nou, we hebben het goed samen. Nee, maar hij ging de wijde wereld in. En toen zei ze, nou jongen, ga dan, maar je zult altijd welkom zijn hier. En om je te laten zien dat je altijd welkom bent, zal ik elke avond een lamp voor het raam neerzetten. En als je dan komt over de heuvels, tegen de avond, dan zul je zien dat die lamp daar brandt. Je bent welkom. Nou, die jongen ging de wijde wereld in. En die jonge schrijver die dat verhaal had geschreven, die wilde laten zien dat hij wist hoe de wereld in elkaar zat en dat de wereld vaak geen pretje is. Dus hij schreef een verhaal over hoe die jongen van kwaad tot erger eigenlijk ging. Hoe die verkeerde vrienden kreeg, hoe die in de criminaliteit belandde en hoe die uiteindelijk in de gevangenis terecht kwam. Want het leven is niet zomaar makkelijk. Het is niet alleen maar een succesverhaal. Hij vond zichzelf best wel diepzinnig, die jonge schrijver. En na een tijdje wilde die zoon, toen hij uit de gevangenis kwam, dan toch maar terug naar zijn moeder. Want hij was daar welkom, had ze gezegd. Ondanks alles. En hij ging naar huis en hij liep door die heuvels. En tegen de avond kwam hij aan bij het dorpje waar het huis van zijn moeder stond. En het licht was weg. Op dat moment sprong die oude schrijver, aan wie dat verhaal werd voorgelezen, die sprong op. Hij had de hele tijd niks gezegd.
Die sprong op en zei tegen de jonge schrijver, zet dat licht terug. Hij had gelijk. Hij wilde die jonge schrijver, die vond dat hij zo slim was en dat hij wist hoe de wereld was, op zijn nummer zetten. Want heel vaak, moet je maar eens opletten, als mensen intellectueel doen over de wereld, menen te weten, dan is het meestal pessimistisch, negatief. Want kijk, dus even een raad, als u dus intellectueel wil overkomen, dat is heel slim, dan moet u op verjaardagsfeestjes of op uw werk of wat dan ook, moet u een beetje pessimistische houding aannemen. Dan heb je altijd gelijk. Want de wereld is geen pretje. De wereld heeft altijd, ja, er is altijd wel wat mis in de dingen. Dus als je een beetje pessimistisch bent, heb je altijd gelijk. Als je hoopvol bent, ja, dan heet je naïef te zijn. Omdat, ja, de wereld niet geweldig is. Hè? Het is nooit perfect. Er ontbreekt altijd wat, dus mensen zullen altijd zeggen van ja, je kan wel zo optimistisch zijn, maar ja, zie je, die hebben het weer mis. Dus als je optimistisch bent, heb je heel vaak, ja, word je voor naïef versleten. Als je pessimistisch bent, dan ben je de intellectueel. Nou, en die oude schrijver wist dat. En hij wilde die jonge schrijver zijn oren wassen. En wilde hem eigenlijk zeggen van, jongen, dat is niet alles. Er is meer. Zet dat licht terug, want zonder dat licht kunnen wij niet. En dat is precies wat we hier elke zondag ook in de kerk doen. Ook al is het nog zo donker in de wereld, we zetten hier het licht terug. Het licht der wereld, daar gaat het over. Want geloven is zoeken naar het licht, blijven zoeken naar het licht. En iemand die dat ook heel erg door had, dat was Elie Wiesel. Een Joodse schrijver. En die heeft oorlog meegemaakt. En in die oorlog heeft hij al zijn familieleden verloren, allemaal. Vader, moeder, broers, zussen, ooms, tantes. Dat was de enige van de familie die nog over was. Hij heeft het zelf overleefd. Hij heeft in Dachau gezeten. Hij heeft in Auschwitz gezeten, weet ik niet, maar wel Dachau. En nog andere kampen. Na de oorlog is hij gaan schrijven over zijn ervaringen. En hij had alle aanleidingen ervoor om heel negatief te schrijven, pessimistisch en donker. Maar dat deed hij niet. Hij schreef bijvoorbeeld over het gebed en hij zei, in het Jodendom is er een gebed voor alle momenten. Voor als de zon opgaat, als de regenboog verschijnt, als je wijn gaat drinken, als je gaat eten. Dus overal zijn er gebeden voor, behalve, er is geen gebed voor als je naar de brandstapel moet of naar het schavot. Want een Jood dient altijd de hoop te hebben dat hij het alsnog gered zal worden. En eigenlijk is die hoop, dat is het gebed. Dat licht dat je meedraagt, dat is het gebed. En hij zegt, ja, als ik verhalen schrijf, dan gaat het vaak over de oorlog. Dan zijn er moeilijke verhalen, vaak zwarte verhalen. Maar hij zegt, ik wil dat er altijd een sprankje licht in mijn verhalen zit. En als ik een verhaal geschreven heb en er ontbreekt nog licht, dan ga ik net zo lang door tot dat licht erin zit. En het gaat pas naar de drukker, mijn manuscript, als er in ieder geval iets van licht schijnt in dat verhaal. Want dat licht is de hoop en dat hoort bij het geloof, of het nou Jodendom is of christendom. En dat hebben wij geërfd als christenen ook. En je ziet dat mensen daaruit leven ook en dat ze daar zich aan vasthouden. 1944, dorpje Putten, te Veluwe. U weet misschien wat er toen gebeurd is. Alle mannen zijn toen opgepakt door de Duitsers. Omdat er in de buurt een aanslag was geweest op een Duitse officier. En als wraakmaatregel hadden de Duitsers besloten dat alle mannen uit Putten, dat die opgepakt zouden worden en zouden weggevoerd naar een concentratiekamp. Dat is ook gebeurd. Er is vrijwel niemand teruggekomen van die 500 mannen. En de avond voordat ze weg zouden worden gevoerd, ze waren overdag opgepakt, en de avond voordat ze de andere dag zouden ze worden weggevoerd, toen werden ze in de kerk opgesloten. De kerk van Putten. En daar zaten die mensen, in het donker. Het volk dat in duisternis wandelt. En ze wisten dat het niet best was. En dat er weinig hoop was voor hen. En toen hebben ze daar 's nachts in die kerk gezongen.
ze hebben dat lied gezongen waar wij deze dienst mee begonnen zijn, Psalm 84. Waarin die woorden staan van God de Heer is een zon en een schild. Gelukkig de mens die op hem vertrouwt. Dat het volk dat in duisternis wandelde, daar in die kerk, neerzat. Dan hebben ze dat gezongen. God is een zon en een schild. God is een licht. En met die woorden zijn ze weggevoerd. Met die woorden zijn ze de dood ingegaan. Maar dat was hun houvast. Vertrouwen dat dat licht hen zou vasthouden, ondanks alles, ook in de dood. Ik vind dat zo'n ontroerend verhaal. Nog altijd. Zij deden het. Zij bleven zoeken naar licht. Zij geloofden het. En voor ons is het denk ik ook de opdracht om te blijven zoeken naar het licht. En dat licht als christelijke kerk vinden we vooral in Christus. En mensen, dat hij het licht der wereld wordt genoemd, dat is geen dogma. Hè? Dat is niet een of ander geloofsfeit. Nee, dat is een ervaring. Als je die verhalen over hem leest, als je zijn woorden hoort, als je ziet wat hij voor ons overgehad heeft, dan kan je alleen maar zeggen, hij is een venster waardoor licht op de aarde stroomt. Hij is een venster dat ons licht uitzicht geeft op de hemel. Hij laat ons zien wie God is. Hij staat heel dicht bij God en daarom noemen we hem zelfs de Zoon van God. En dat is nogmaals geen dogma. Dat is een ervaring voor wie zich verdiept in die woorden en verhalen van Jezus. Daarmee ben ik ook opgevoed als kind. Jezus als het licht der wereld. En als kind vond ik dat mooi. En ook al die kaarsjes, hè, wij hadden ook al toen al, hè, dan hebben we het over, ik ben nu 68. Dus laten we zeggen 64, 65 jaar geleden ging ik ook al mee naar de kerk. En toen heb ik ook al die adventskaarsjes gezien. En ouderen, die ouder zijn dan ik, hebben dat ook al vaak genoeg meegemaakt. En als kind vond je dat prachtig. Ik althans. Maar ja, toen ging ik naar de middelbare school. Ja, en dat God, Christus dan het licht is, dat licht der wereld. Ik begreep het niet meer. En dat kwam onder andere door wat ik leerde op school. Hè, wiskunde, natuurkunde, alles is terug te voeren tot de molecuultjes. En wat moet je dan met Christus is het licht der wereld? Licht leerden wij, dat was een frequentie, dat was een golfbeweging. En dat waren pakketjes energie. Maar hoe kon Christus nou het licht der wereld zijn? En dan lazen we ook nog schrijvers als Maarten het Hart en Jan Wolkers. Dat waren allemaal gelovige jongens geweest, maar die waren allemaal van hun geloof afgevallen. Want die begrepen het ook niet meer. Dat een goede God het kon laten gebeuren dat er zoveel ellende in de wereld was. En ik snapte het ook niet meer. Als middelbare scholier. Maar dan had ik het geluk dat we een hele goede godsdienstleraar hadden. Meneer Streefkerk. En die begreep ons. En die heeft ons laten zien dat je, ook al begrijp je dingen niet, dat ze nog wel waar kunnen zijn. Net als liefde. Kan je ook niet begrijpen. Maar het is wel waar. Het bestaat wel. En zo liet hij ons zien dat Christus en God, nee, die kan je niet begrijpen. Maar het kan wel waar zijn. En zo heeft hij ons toch weer wat teruggebracht bij dat oude licht dat ik, dat anderen ook verloren hadden. Hij deed ons dat licht hervinden. Dat licht waar het over gaat in de kerk, waar het over gaat in de Bijbel. En lieve mensen, als het donker is in je leven en je ziet dat licht even niet, dan gun ik u dat er ook een Jezaja, zoals die meneer Streefkerk voor mij een soort Jezaja was die dat licht weer teruggaf. Dat er een Jezaja in uw leven mag zijn, die u weer terugbrengt bij dat licht. Amen. Nu ga ik even in die lekkere stoel zitten, die mooie stoel.
Je zou geloof dus kunnen omschrijven als blijven zoeken naar het licht. Een andere omschrijving die ik gehoord heb, die ik ook mooi vind, is dat je de vlam die je ooit meegekregen hebt, dat je die probeert brandende te houden. En je hebt ooit van je ouders waarschijnlijk, of misschien op school, van de juf en de meester, of misschien van je partner, heb je die vlam van het geloof heb je gekregen. En nou is de kunst van geloven om die vlam brandend te houden, ondanks alles. En soms wil die uitgaan, dreigt die uit te waaien door de winden die in je stormen zelfs in je leven kunnen opsteken. Maar dat licht ook brandend houden. En ik stel voor dat we nou de geloofsbelijdenis gaan zingen, ook als een uitdrukking van dat licht. Dat we proberen brandend te houden. Zullen we dat staande doen? De geloofsbelijdenis op een mooie bekende melodie, wat de toekomst brengen mogen.
Zullen we samen bidden? Heere God, dank u wel voor dat licht. Dank u wel voor de kracht van dat licht. Waar geen donker tegen bestand is. We danken u voor dat kind van licht, dat met kerst geboren zal worden. Of eigenlijk al 2000 jaar geleden geboren is. Maar dat we het steeds weer mogen herinneren. Dat er met ons meegaat. In uw woord, in uw geest. Nee, Heer, het is niet zo dat wij altijd van die mensen van het licht zijn. Wij worden ook nog wel eens gepakt door dat duister. Dat we in de ban zijn van dat duister. Want er kan rot toegaan in ons leven. Als er ziekte is. Dat kan ons zomaar overvallen. Of in je gezin, of in je familie. Vriendenkring. Zorgen die we kunnen hebben over lieve mensen om ons heen. Of over onze eigen toekomst. Financiële zorgen misschien. Verdriet, rouw. Ach Heer, u weet het. U weet het allemaal. U hoeft het allemaal niet op te lepelen. Want u weet zelfs de dingen die wij van elkaar niet weten. Waar we mee zitten. En allemaal zitten we wel met iets. Maar Heer, dat licht dan toch sterker mag zijn. Dat we dat niet verliezen. En mocht het dreigen dat het kwijtraken, dan mogen er dan Jesaja's zijn. Die ons weer wijzen op dat licht. En ga zo met ons mee, ook in de dagen die komen. Wees met de mensen hier in het dorp, in de dorpen, deze regio in Friesland. Wees ook met de mensen die bezig zijn met de formatie van een nieuwe regering. We zien ook nog niet echt licht, maar we hopen dat het wel komt. Dat mensen over hun eigen schaduw heen kunnen stappen en niet alleen maar het partijbelang voorop stellen, maar het landsbelang. Het belang van alle mensen. Heer, wees zo met ons. Ook weer in de week die komt. En in ons stilgebed willen we dat op een eigen manier aan u vragen. En met elkaar bidden we dat ene gebed. Onze Vader, die in de hemelen zijt. Uw naam worden geheiligd. Uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden. Gelijk in de hemel, alzo ook op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood. En vergeef ons onze schulden. Gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Collecte gaan we nu houden. Na de collecte dan zingen we ons slotlied, lied 412, 1 en 2, in het Fries dus. Maar eerst de collecte.
mensen. De Heer zegene u en hij behoede u. De Heer doet zijn aangezicht over u lichten en zij u genadig. De Heer verheffen zijn aangezicht over u en geef u vrede. Het was mooi om in uw midden te zijn vandaag. En ik zou zeggen nog een hele goede dag en een goede week. Tot ziens.